Dolfijn gespot in de Oosterschelde en celstraffen geëist tegen verdachte overval Grieps. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. Leg 25 kilometer voor de kust een enorme nieuwe dijk aan om de kust te beschermen tegen de zeespiegelstijging. Dat zegt ingenieur Dick Butijn, lid van de commissie Zeespiegelstijging van het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat. Tussen de oude en de nieuwe dijk ontstaat dan een meer voor het opslaan van zoet water. Het klinkt als science fiction, maar in de commissie Zeespiegelstijging van het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat is het een serieuze optie. De aanleg van de nieuwe Haagse zeedijk voor de Nederlandse kust. Kosten 92 miljard euro. Maar we moeten wel, zegt Dick Butijn, lid van de commissie Zeespiegelstijging. 92 miljard. Lijkt heel veel, maar het is helemaal niet veel. Want dat kunnen we over een heleboel jaren kunnen we dat uitsmeren. Want we moeten ons bedenken, als we het niet doen, wat zijn dan de kosten? De kosten van schade zijn vele malen hoger dan de eenmalige investering in deze dijk. De rivierdijken zouden anders verhoogd moeten worden. Want die stijgende zeespiegel die zet zich door in het land. Het eerste deel van de dijk begint hier in Westkapelle en loopt dan door tot de Maasvlakte. Later kan dat uitgebreid worden naar Zuid-Holland en daarna Noord-Holland. Maar dan praat ik echt, maken wij niet meer mee, over 100 jaar misschien. Dan kunnen we daar in de verte, heel in de verte, kunnen we de Europese zeedijk zien liggen. En die gaat inderdaad dan door langs de kust van Noord-Duitsland, Denemarken tot aan Zweden toe. Dus ook het hele Oostzeegebied is dan beschermd. Tussen de huidige kustlijn en de nieuwe dijk in zee ontstaan meren. Die kunnen dan meteen dienen als zoetwaterbuffers voor het overtollige regenwater dat steeds vaker vanuit de rivieren naar de kust stroomt, ook door klimaatverandering. Een heel belangrijke functie van de Haagse zeedijk is niet alleen om stormgolven vanuit de Noordzee tegen te houden, maar ook dat water te kunnen bufferen wat uit de rivieren komt. Vanuit twee kanten. Dat verzekert de zoetwatervoorziening, met name voor de landbouw. De landbouw zit nu al met veel te weinig zoet water. Dat klinkt denk ik voor de boeren hier in Zeeland als muziek in de oren. Nou, we zijn ook met de boeren in gesprek en die hebben heel veel belangstelling voor dit plan. Ze zeggen, ja, het duurt ons een beetje lang, want je bent er nog wel wat jaartjes mee bezig om dat te bouwen. Ja, hoeveel? Nou ja, voordat zo'n bekken er ligt, dat duurt wel 10 tot 15 jaar. En dan heb ik het nog niet eens over de procedures die eraan vooraf gaan. Dus we zijn 20 jaar verder zo al voordat dat bekken er ligt. In de Oosterschelde is zondag 2 keer een dolfijn gezien door mensen op een rondvaartboot. Volgens stichting SOS Dolfijn is het waarschijnlijk een tuimelaar. De dolfijn stond ter hoogte van Schelphoek. De laatste geregistreerde waarneming van zo'n dier in de Oosterschelde was 8 jaar geleden. Op passagiersschip De Onrust wisten ze gelijk dat ze met een bijzonder dier te maken hadden. Ja, hij zwemt heel anders. Een bruinvis die komt heel kort boven en dan duikt hij meteen weer heel kort onder. En deze die gleed echt zo door het water. Dus ja, dat was ander gedrag. En alsof 1 keer niet genoeg was, zagen ze het dier nog een keer. 'S Middags doen we hetzelfde rondje en ook daar hebben we hem weer gezien. Dus ik ben benieuwd hoe lang dat hij blijft en wat hij gaat doen. Maandag is het dolfijn ook op verschillende plekken in de Oosterschelde gespot. Wie het dier op het strand vindt, hoeft het niet terug de zee in te duwen, maar moet dan meteen SOS Dolfijn bellen. Het OM heeft 5 jaar cel geëist tegen 4 verdachten van de Griepsoverval. Tegen een 5e verdachte is 4,5 jaar gevangenisstraf geëist. Bij de overval werd 400.000 euro buitgemaakt, de dagopbrengst van het muziekfestival. Een overval waar een enorme buit is weggemaakt, want we hebben de buit nog steeds niet terug. Ook op een best wel heftige manier bij een dame thuis, een dame op leeftijd die ook nog haar kleinkindje in huis had. En waarbij eigenlijk helemaal niet gekeken is naar wat het doet voor die slachtoffers, maar ook voor de Stichting Grieps natuurlijk. Alle mensen die daarbij betrokken zijn, iedereen in Zeeland kent inderdaad dit festival. En dat hebben de verdachten eigenlijk helemaal in de wind geslagen, puur voor hun eigen financiële gewin. En gezien de rol die de verdachten hierbij hadden, vonden we dat er ook een flinke gevangenisstraf bij past. De advocaten van de verdachten eisen vrijspraak voor hun cliënten. Zo trekken zij de verklaringen van 2 getuigen in twijfel en vinden ze het overige bewijs te mager. In Grijpskerken wordt tevreden gereageerd op de celstraffen die door het OM zijn geëist. Er zijn vandaag straffen geëist tussen de 4,5 en 5 jaar. Wat vindt u daarvan? Dat vind ik terecht. Ja, dat is heel goed. Goed straffen, deze mensen. Want we kunnen dat niet hebben in Grijpskerken natuurlijk. Hè? Ik vind het een vrij lichte straf eigenlijk voor wat er is gebeurd. Tenminste, ja, ik weet er niet zo heel veel van, maar ik weet wel dat heel veel geld is gestolen. Dus ik vind het een vrij lichte straf.
Ik vind het wel goed dat er eindelijk een aantal jaren wordt geëist tegen die mensen. Ik bedoel, ze hebben heel wat teweeg gebracht. Ze hebben heel veel leed veroorzaakt. En ik vind dat er toch zeker wel een zekere straf tegenover mag staan. Ja. Nu heeft u hier een eetcafé. Is het een beetje het gesprek van de dag ook? Ja, toch wel. Het leeft heel erg. Ja, dus het gesprek van de dag. Zeer zeker, ja. En de rechtbank doet op 24 november uitspraak. Bewoners van 253 appartementen in de Meanderflat in Middelburg mogen de komende tijd niet op hun balkons of in hun tuin komen. De voorkant van de balkons is verouderd en zou zomaar kunnen instorten. Toch een beetje even schrikken natuurlijk dat zoiets boven water komt. Uit veiligheid stellen ze natuurlijk dat je beter er niet op kan komen natuurlijk. Want als je over die muur gaat hangen, dan leg je misschien zo beneden. Woongoed zet als tijdelijke oplossing de balkons met beugels vast. De organisatie is ondertussen op zoek naar een definitieve oplossing. Aangezien het een vrij lange flat is, verwachten we dat we 2 weken nodig hebben om alle balkons te kunnen fixeren. En als goedmakertje krijgen de bewoners deze maand €10 korting op hun huur. Ik vind het een beetje weinig, eerlijk gezegd. Als je de frietboer gaat, ben je het ook kwijt. Er worden geen oude T-tags meer omgeruild voor nieuwe. Nu de Westerschelde-tunnel zeer waarschijnlijk binnen nu en 2 jaar tolvrij wordt, vindt het bedrijf achter de betaalkastjes het niet meer rendabel. Zo'n 50.000 mensen van de bijna 100.000 die een T-tag hebben, waren nog aan het wachten op een nieuwe. Alleen gebruikers met een kapotte T-tag krijgen er nog een. Hoewel het officieel geen storm mocht heten, leidden de harde windonderdag wel tot overlast en ongemak. Met omgewaaide bomen, kapotte daken en hoge waterstanden. En dat laatste werd ook nauwlettend in de gaten gehouden door het waterschap en de Rijkswaterstaat. Met het oog op de dijken en het wel of niet sluiten van de Oosterscheldekering. Maar uiteindelijk bleek het een goede oefening voor de instanties en konden de draaiboeken ongebruikt weer terug in de kast. Rest alleen nog de 200 schademeldingen die bij de veiligheidsregio binnenkwamen, met omgewaaide bomen in de hoofdrol. Door de harde wind in combinatie met hoog water kon de ferry tussen Vlissingen en Breskes vanmorgen en vanmiddag niet varen. Ook reden er enkele uren geen treinen tussen Vlissingen en Middelburg vanwege een omgewaaide boom op het spoor. Bij de Oesterdam was een duwbak losgeslagen. Sleepboten hebben het schip rond het middaguur weg kunnen slepen. In Middelburg raakte het monumentale gebouw van Scouting Lutum zwaar beschadigd. Er viel een oude boom op het pand aan het Zeisbolwerk en dat zorgde voor flinke schade. Het hardst waaide het in Wilhelminadorp. Deze rij bomen kon de windkracht 9 helaas niet aan. Ik denk een stuk of 5, 6. Toch vrij grote bomen, staan er al jaren in de polder. Het was ineens minder licht in huis vanwege het omvallen van de bomen. En ik kon de poort niet uit, dus ik moest even via de voorzijde. In Goes veroorzaakte de harde wind stormschade aan de televisietoren. Onze radio-uitzending was daardoor tijdelijk niet via de FM te beluisteren. En op de boulevard in Vlissingen, daar moest deze Duitse familie elkaar vooral heel erg goed vasthouden. Provinciale staten zijn bijgepraat over de PFAS-vervuiling van de Westerschelde. Wetenschappers en ambtenaren uit Nederland en Vlaanderen probeerden van de week, met wisselend succes, zoveel mogelijk vragen van statenleden te beantwoorden. Maar een antwoord op de vraag of er al onderzoek wordt gedaan naar de gevolgen van PFAS kwam er niet. Statenleden dachten dat Rijkswaterstaat en het RIVM al waren gestart met hun onderzoeken. Maar bij de bijeenkomst gisteravond bleek dat niet het geval. Met Zeeland zijn we natuurlijk ook al langer in gesprek, alleen heeft dat op dit moment nog niet geleid tot aanvullende meetprogramma's. En dat viel niet in goede aarde bij de aanwezige statenleden. Ik vind het heel bijzonder dat de volksvertegenwoordiging dit vanavond hier moet horen. Mij lijkt dat dit echt wel eerder aan bod had kunnen komen. Want als een statenlid ernaar vraagt, dan kan ook een ambtenaar, een bestuurder naar vragen. En dan zou hetzelfde antwoord moeten komen. Ik hoop toch, en ik mag toch hopen, dat dit echt niet van deze avond afhankelijk was. Het was eigenlijk in de veronderstelling, op vragen van ons in de commissievergadering, dat RIVM aan het meten was. En nu zegt het RIVM, ja, we hebben geen opdracht gekregen. Dus dat is een van de vragen die nog wel hier binnen dit huis gesteld moet gaan worden. Werd er gemeten of werd er niet gemeten? Gedeputeerde Dick van der Velde zegt al maanden tevergeefs te vragen naar de staat van de onderzoeken. Hij was dan ook blij dat hij eindelijk antwoord kreeg op zijn vragen.
Nou, dit is een antwoord op een van de vragen die we hadden, al enige tijd geleden. Het is goed dat we nu precies weten wie er waarvoor volgens die partijen voor aan de lat staan. En wij gaan ons beraden op welke manier we hier mee omgaan. En daar hoop ik dat we daar niet zo lang over hoeven te doen als wij hebben moeten wachten op het antwoord. Dat het onderzoek nog niet is gestart, komt omdat het provinciebestuur niet wist dat dit onderzoek officieel moest worden aangevraagd. En een dag na deze bijeenkomst werd bekend dat Vlaanderen de uitstootnormen voor chemiefabriek 3M, waarmee de PFAS-discussie deze zomer begon, fors naar beneden heeft bijgesteld. 3M heeft al laten weten dat de nieuwe normen onhaalbaar en onnodig zijn, maar of het bedrijf tegen de nieuwe vergunning in beroep gaat, is nog niet bekend. Wie sinds juli een klein plastic flesje koopt, betaalt statiegeld. De achterliggende gedachte is dat er dan minder flesjes bij het zwerfafval terechtkomen. Maar de vraag is nu, heeft het al effect? Jaarlijks worden er 18 miljoen van deze plastic flesjes verkocht in Zeeland. Voordat statiegeld werd gegeven, verdwenen er 2 miljoen hiervan in de vrije natuur. Nou, iemand die al een paar jaar het zwerfvuil hier in de omgeving van Capelle opruimt, 3 dagen per week, is Robin Valentijn. Robin, hoe vaak kom je nou nog van die petflesjes tegen in het afval? Niet veel meer, hartstikke goed. Ik zie 1, 2, nou... Kijk, hier hebben we er al een paar. Ja, 4 flesjes. Dat was echt, voor het statiegeld was dat veel meer. Als er ergens geen blikvanger staat of zo, gooi ik wel eens een plastic flesje weg. Maar meestal gooi ik ze gewoon in de prullenbak. 2 miljoen per jaar worden er in de Zeeuwse natuur weggegooid. Kun je daar iets bij voorstellen? Vind ik ongelooflijk. Dat zijn getallen waar je, als je die op een hoop zou zien, dan zou iedereen zijn rot schrikken. Ja, in de prullenbak doe ik dat altijd. Maar nooit in de vrije natuur? Nee. Nee? Als we die berg nou zouden bekijken voordat het staatsgeld was ingevoerd, hoe zou dan de verhouding zijn geweest? Net zoveel als de blikjes. Ja? Ja, dat ligt ongeveer gelijk even hoog. Nu is het echt zoveel blikjes en een paar flesjes en het was echt gelijk. Nou zitten er nu niet zoveel flesjes meer bij, maar de flesjes die je eruit haalt, wat doe je er dan mee? Die breng je gewoon naar de supermarkt als ze heel zijn, dat is belangrijk. Het logootje erop, we brengen ze gewoon. Maar dat is toch weer een paar euro in de week en flesjes. En dan kan ik een bak koffie van kopen. Ja, nu als ik er dan mee in school en zegt mijn moeder, ja, nee, wel mee terugnemen, daar is het statiegeld op. Dus. En doe je dat ook? Ja, dat wel. Nou, het meest voor de hand liggend is om zo'n plastic flesje in te leveren bij de supermarkt. Hier in Vrouwenpolder heeft de eigenaar van zo'n supermarkt 36.000 euro geïnvesteerd om dat mogelijk te maken. We praten over tienduizenden zeg maar, in de week aan lege flessen. Hey, dat is niet alleen kleintjes, maar ook grote. Zeg maar. Dus dan komt de fles hier terecht? Ja, en dan? Klopt. Ja, dan, als de zak vol is, dan wordt hij daar naartoe gaat hij dicht. Dan wordt hij gelabeld. En dan gaat hij terug naar de stichting Retour, of die dan naartoe gaat. Dan worden wij onze flessen weer gecrediteerd. En normaal voor de statiegeld, hoeveel zakken hadden we dan per dag? Ja, in deze tijd had je er soms maar 1. En nu heb je er 2, 3. Ja, dat weet je, ja. Eind van de avond weet je pas echt hoeveel er is. Maar, ja, het is echt soms vanmorgen zijn er ook weer 4 mee teruggegaan. Dus dan heeft hij een investering gedaan, 36.000 euro. Ja, is het dat ook waard geweest? Ja, zonder meer. Ik bedoel, al statiegeld wordt nu, al plastic wordt in ieder geval ingeleverd. En dat is een enorme toename in ieder geval. Nou ja, dan werkt in ieder geval zijn vrucht af. Ja, ik denk dat het ook goed is voor het milieu. Maar wel wezen... Want merkt u het ook rondom de supermarkt? Is nou, het ja, je ziet ze niet meer slingeren in ieder geval. Dus dat is het voordeel. Statiegeld op plastic flesjes werkt dus. De volgende stap die genomen kan worden om zwerfafval verder terug te dringen is wellicht statiegeld op blikjes. Komend voorjaar verwacht de gemeente Terneuzen dat er een oplossing in zicht is voor de vochtproblemen in Sluiskil. Bewoners langs het kanaal hebben al jaren last van schimmel, stank en wateroverlast. In hun ogen veroorzaakt door de slechte staat van de damwanden langs het kanaal. De gedupeerden kunnen nu na jaren klagen eindelijk met de gemeente gaan praten over hun problemen. In dit huis in Sluiskil wonen Marian Simons en Ger Poorters. Goedemorgen. Hieronder kunt u ook al zien. Daar rechts bij langs die deur. Ze hebben al 2 jaar last van ernstige vochtproblemen. Inmiddels hebben ze meer dan 11.000 euro uitgegeven aan maatregelen. Heb je ook zeker een half jaar op betonnen vloer moeten zetten. De water liep gewoon hier de kamer ook in en alles. Dus een heel nieuwe vloer erin moeten leggen. Maar onder die vloer ook allemaal water natuurlijk. Hè. Eind mei kwam de toenmalige minister van Infrastructuur en Waterstaat, Cora van Nieuwenhuizen, speciaal naar Sluiskil om polshoogte te nemen. Zij vond dat de betrokkenen om de tafel moesten gaan zitten. Nu in oktober stuurt de gemeente een brief waarin zo'n 700 mensen worden uitgenodigd om over hun problemen te praten. Dat werd tijd dat ze een keer iets gingen sturen en dat ook echt iets aan gedaan wordt.
Inwoners die problemen hebben of moeite hebben om het vragenformulier van de gemeente in te vullen, kunnen hulp krijgen. Daarvoor zijn verschillende inloopuren voor georganiseerd in de kerk in Sluiskil. Het was 2 weken geleden schrikken voor Ewout Henny toen de motor van zijn vliegtuig het begaf terwijl hij over de Westerschelde vloog. De beelden van de noodlanding zagen er heftig uit en deden het ergste vermoeden. Maar de 77-jarige piloot kwam er zonder kleerscheuren vanaf. Maar datzelfde gold helaas niet voor zijn vliegtuig. Op dat moment denk je, oh jee, wat gaat er gebeuren? Het was schitterend weer en Midden-Zeeland is net een leuk tochtje. Het is altijd een prachtig uitzicht over dat Zeeuwse landschap. En ik was een stukje langs de Zeeuws-Vlaamse kust gevlogen met de bedoeling om over te steken op een niet te breed punt. En midden boven de oversteek, op zo'n 1000 voet, dat is ongeveer 300 meter, viel mijn motor uit. In 1 keer stopte hij ermee. En dan heb je echt een schrikmoment van wat gebeurt er nou? De oever kon hij niet meer bereiken en er bleef 1 optie over, landen in het water. Er zitten enorm veel risico's aan en je weet gewoon dat kan echt slecht aflopen. Als ik met mijn hoofd ergens tegenaan kom, ik ben buiten Westen en ik zit onder water, ja, dan is het snel afgelopen. Hij besloot in de buurt van 2 boten te landen, zodat zij alarm konden slaan. Die zeilboot is meteen bijgedraaid om assistentie te verlenen. Ik ben over de kop gegaan en dat wist ik wel dat dat zou gaan gebeuren. En gelukkig is het een soort routine om je riemen los te maken. Gelukkig is het een open vliegtuig, dus dat is eigenlijk makkelijker gegaan dan ik gedacht had. Op dat moment ben je blij dat je boven bent, dat je drijft en dat je een schip ziet wat op je afkomt. Een boot van Rijkswaterstaat was snel ter plaatse en redde hem. En een van de mensen die van Rijkswaterstaat is in zo'n waterpak naar beneden gegaan en heeft me geholpen verder om binnen te komen, zodat ik veilig aan boord van het schip kwam. Geweldige mensen. Zijn vliegtuig werd naar de haven van Hansweert gesleept. Het zoute water heeft het toestel geen goed gedaan. Erin vliegen zal Henny niet meer. Dat doet je vreselijk veel pijn. Dat is Ik kijk er met pijn op terug, vooral voor mijn vliegtuig. Maar het gekke is dat ik ook met een beetje tevredenheid kan terugkijken, want ik kan alleen maar die pijn op mijn vliegtuig hebben omdat ik er nog ben. Bang om te vliegen is hij niet geworden. Het kopje koffie dat hij op Midden-Zeeland wilde gaan drinken, gaat hij zeker nog halen. Helemaal klaar voor. Zo. Ja, en dat bakje koffie zal dan extra goed smaken, denk ik zo. En tot zover Zeeland de Week voor nu. Nog een fijne avond en tot morgen.